Zaterdag werd op een bijzonder moment het boek In het voetspoor van onze ouders gepresenteerd. De familie Berritus Salakai stond namelijk stil bij de 100ste geboortedag van de moeder van het Molukse gezin. Onze moeder is helaas heel jong overleden, in 1984. Ze is pas 59 jaar geworden. En wij vonden ook een aanleiding om op die dag of een dag later erbij stil te staan. Met als hoogtepunt natuurlijk de presentatie van het boek. Nou, het boek is tot stand gekomen omdat we hebben een heel grote familie. 13 kinderen. 3 zijn helaas overleden, de 3 oudsten. En ik had altijd in beeld gehad om toch iets over de familie te schrijven. Omdat het altijd via orale traditie gaat, mond op mond. En er is nooit iets vastgelegd over de geschiedenis van de familie. En zelfs niet eens de herinneringen die wij hebben gekoppeld aan onze ouders. En dat maakt gewoon het boek heel bijzonder. Het boek heeft toch, als je kijkt naar de geschiedenis, dat we hier toch al meer dan 70 jaar in Nederland zijn. Dat wij onze ouders toch jong hebben verloren. Dat we gekeken hebben naar onze geschiedenis, naar onze familie, hoe we met elkaar samen hebben geleefd, is natuurlijk een traditie die we natuurlijk in stand willen houden en dat we natuurlijk over willen brengen aan de volgende generatie. Het boek is eigenlijk, als je het gaat lezen, is het best wel universeel. Omdat het natuurlijk gaat om alle Molukse knielmilitairen, hoe zij hun kinderen hebben opgevoed, hoe de kinderen het zelf allemaal hebben beleefd. En dat ze ook natuurlijk herinneringen hebben die natuurlijk misschien wel heel anders zijn dan wat wij hebben, maar toch heel universeel is. De liefde, de warmte, ook al zijn we autoritair opgevoed, maar dan nog, achteraf begrijpen we waarom onze vader ons zo heeft gehandeld. Toen we nog stout waren, ondeugend en noem maar op. Dus dat maakt het gewoon herkenbaar voor alle Molukse gezinnen in heel Nederland eigenlijk. Ja, en het boek heeft geen mooie foto op de voorpagina, maar 4 letters. De Beza van Berritus Salakai en Bersama betekent eigenlijk dat we het samen met elkaar gaan doen. We houden elkaar in de gaten. Vanwege het feit toch dat onze ouders heel jong zijn overleden, dan is het gewoon dat de 11 kinderen elkaar dan in de gaten houden, elkaar helpen, ondersteunen in liefde, maar ook in slechte tijden.